Mijn naam is Jan Paternotte en ik ben voorzitter van de Vaste Kamercommissie voor Koninkrijksrelaties. Deze commissie houdt zich bezig met de relaties met andere landen in het Koninkrijk der Nederlanden. Want Nederland is een land, maar Curaçao, Aruba en Sint Maarten, dat zijn de drie andere landen in het Koninkrijk. En met z'n vieren vormen wij het Koninkrijk. En landen doen de meeste dingen eigenlijk zelf, zoals zorg, maar ook onderwijs. Alleen werken we wel op heel veel gebieden ook samen, zoals buitenlandse zaken, defensie, de buitengrenzen dus eigenlijk. En dat alles samen, dat zijn de koninkrijksrelaties waar onze commissie zich mee bezighoudt. Daarnaast houdt de commissie zich ook bezig met de BES-eilanden. Dat zijn de drie eilanden die eigenlijk bij Nederland horen. Het zijn kleine stukjes Nederland, maar dan in de Caribische Zee. Dus Bonaire, Sint Eustatius en Saba. Iedereen die daar woont, woont dus ook in Nederland. Alleen het zijn wel natuurlijk eilanden in een heel andere situatie, vaak kleine gemeenten. En daar gelden dan speciale regels voor, daar hebben we het ook vaak over. Het is heel belangrijk dat wij binnen ons koninkrijk natuurlijk goede relaties onderhouden. Om goed kunnen samenwerken. En dat komt ook omdat er best vaak problemen zijn. Sint Maarten is getroffen door een hele heftige, zware orkaan. Er is voor miljarden euro's aan schade daar aangericht. Heel veel mensen zijn dakloos geraakt. Nou, die wederopbouw is nog gaande, Nederland helpt daarbij. En een belangrijk iets bijvoorbeeld is ook nu op Curaçao en Aruba met de situatie in Venezuela. Met het probleem van de vluchtelingen die vanuit Venezuela naar die eilanden komen. Het zijn kleine landen, is het natuurlijk best een opgave om echt vluchtelingen op te vangen. Hoe kun je dat nou beter doen? Nou, dat soort bijeenkomsten organiseert onze commissie ook. Als voorzitter ben ik voorzitter van de vergaderingen. Kan ik ook meedenken natuurlijk over wie moeten we nou uitnodigen om advies te vragen. En ben ik ook de delegatieleider bij de twee jaarlijkse bijeenkomsten met de statenleden. Dat zijn de parlementariërs van Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Want die komen elk jaar één keer naar Den Haag toe. En wij gaan ook één keer per jaar ofwel naar Sint Maarten of Aruba of Curaçao. Ja, het bijzondere is dat je echt bezig bent met iets internationaals binnen het Koninkrijk der Nederlanden. Want er zijn allemaal verschillende landen, verschillende talen. Engels, papiaments, Nederlands. Ook andere culturen. Het interessante is dat je die brug kunt slaan en ervoor kunt zorgen dat we van elkaar leren. En dat we Curaçao niet alleen zien als een mooie vakantiebestemming en Aruba als dat eiland met die mooie stranden. Maar dat we elkaar echt zien als gelijkwaardige partners die ervoor kunnen zorgen dat het Koninkrijk der Nederlanden samen sterker wordt.